Verstop je. Verstop je, maat. Super tof dat jullie weer kijken naar deze gloednieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Bjorn. En allereerst wil ik even shout-out doen naar Robbe, aangezien hij deze video heeft geëdit. Ik ben natuurlijk nog zoeken naar een nieuwe editor. Robbe zou het eventueel kunnen doen, noodgevallen. Dus ja, voor nu, Robbe, thank you. En het linkje van Robbe staat in de beschrijving hier beneden. Hij uploadt ook video's, hij livestreamt eigenlijk altijd. Ook oproepen. Dus neem zeker weten even kijken op zijn kanaal. Dat zou ik super tof vinden. En hij natuurlijk ook. Dan gaan we nu verder met waar de video over gaat. Nou, ik heb ook Phasmophobia. Het is zo'n lastig woord, ik kan er nooit op komen. Nou, ik ging samen met Frits van de politie. Ging op geestenjacht. En ja, het is geniaal. We schrikken ons allebei de pleuris. Het is alleen maar oude hoeren. En uiteindelijk, gaan we misschien wel vinden. Ik weet het niet. We gaan het zien. Dus voor nu, abonneer zeker te weten even hier beneden. Schil gratis. En dan doe ook zeker te weten even een blauw duimpje omhoog. En dan wil ik jullie nu heel veel kijkplezier met de video. Hoe pakt je dat? Met E. E. En als het goed is, kan je mij nu ook in de game horen. Oh, ja. Dus laten we ook gewoon in de game gaan praten. Oké, als het goed is, kan jij ook in game praten met, ik weet niet op welke konto je maar hebt gezet, Boost Talk, maar... Kan je ook niet zien volgens mij, kut, welke was dat? Echt? Nee, dat kan ik niet aanpassen. We praten wel gewoon hier. Ja. In de game is wel... Op welke knop heb jij het staan? Op Alt, maar daar heb ik hem zelf op gezet. Hallo. Nou, het zal wel. Dat fixen we later wel. Waarom kan ik dit niet pakken? Zit mijn inventory al vol of zo? Nee, ik kan 3 dingen meenemen als het goed is. Ja, dan zit mijn inventory er al vol, jongen, poep het. Nou, ja, kom, we gaan beginnen. Ik heb geen lamp, hoe dop ik iets? Je hebt die... Oh, ik heb een foto gemaakt. Ja, dan moet je niet te veel doen, want dan zijn we foto's kwijt. Je kan met... hoe heet het? Hier heb je een lamp, deze. Ja, maar die kan ik niet oppakken. Hoeveel, je hebt 3 dingen zeker in je inventory. Ja. Oké, dan moet je even in een dingetje droppen. Hoe doe ik dat? Met... H volgens mij. Nee, G. E, man. Een paarse zaklamp? Ja, mooi, hè? Oké, nou, we gaan beginnen. Ik heb een fotocamera, ik heb een zaklamp. Oké, je moet even hier de informatie lezen, trouwens. Oh. Pardon, nou met EMF lezen, die heb jij waarschijnlijk of niet? Heb jij een EMF lezen? Is dat dit? Ja, dat is die. Oké, top. Oké. Maak een foto van de geest. Voorkom dat ik geest heb ik de door. Oké. Hoe heet de geest? Mark Thompson. Dus als een Mark roept, dan wordt hij helemaal lijp. Nou, laat hem. Kan je ook sprinten of? Ja, shift. Maar dat, nou, dat werkt niet heel snel. Oh, dat werkt wel thuis. Dat valt echt niet op. Oké, let's go. Oh, wat is dit donker? Ja, je kan als het goed is licht aanzetten. Oh, wat is dit donker? Dit is echt eng, man. Oké. Wat tikt hier? Dat is de klok. Oh, maar we hebben ook geen temperatuurmeter, dat is kut. Anders kon je meten waar koud was, zeg maar. En waar het koud is, daar zit meestal de armen. Maar heb jij trouwens een witte zaklamp? Ja, omdat ik daar maar één van heb toevallig. Wat kut. Daarom nou, hier een is, bij jou hier is een deur. Kun je wat beter kijken. Hoe doe ik die open? Gewoon... Oh, ik schrok ervan. Oh, ik hoor niet bewegen. Echt? Oh, ik schrok van jou. De geest heet Mark, hè? Ja, Mark, ik kan niet Thompson, praten. Are you here? Als je dood zegt, dan wordt hij helemaal lijp. Dan gaat die kutdeur niet open. Oh, wat was dat? Oh, nou zijn we weer hier. Ja, we hebben rondjes. Nou, hij is niet thuis, laten we weer. Oh, dus nog een trap. Ja, klopt. We kunnen ook nog naar boven. Oh, dit is. Hier hebben we wat licht. Oké, dat is top. We gaan als eerst naar rechts. Goed. Hoe gaat die deur open? Zo dus. Je moet gewoon, zeg maar, muisknop ingedrukt houden en dan bewegen. Mm. En als die hele rare geluiden gaan maken, of als je licht te knipperen, moet je eigenlijk even stoppen. Anders ben je dood. Oké. Duidelijk. Oké, maak die deur maar open. Ja, goed zo. Oh, dat
kan er. Wat doe je? Ik doe de deur verder open, rustig. Jezus. Hier zit de meterkast, dat is goed om te weten. Als het licht uitvalt, moeten we hierheen om de lichtdeur aan te zetten. Nou, top. Laten we dit. Een schep! Kan ik die meenemen? Nee. Nou, anders zou ik hem voor zijn flikker kunnen slaan. Mark Thompson, are you here? Mark Thompson, ben jij hier? Maat, ik ben echt bang. Een telefoon. Ja, gisteren jongen ging er ook ineens een telefoon vanuit niets af. Lampje. En dan zal deze kamer ingaan. Jee, wat is dit? Wat zo. Dat is echt een getverdenking. Yo! Oh maat. Hing iemand aan de muur. Is hier koud? Nee hè? Doe je daar de kraan aan? Wacht, ik ga even kijken. Kan ik de toiletpapier? Nee, kan ik de wc doorspoelen? Jammer. Nou, deurtje dicht. Zo. Maar het is ook weer zo'n enge kamer. Kan dit open? Kijk, ja, hier kan je in gaan zitten. Als de geest... Oh, wat cool! Oh, je kan er helemaal niet in. Ja, als je kruis. Oh nee, niet. Maat. Kut. Maar als je, oh, de telefoon ligt hier van de ding af. Maar zeg maar, als je zaklampen zeg maar gaan knipperen, dat dus, en dat doe je niet zelf, dan moet je echt rennen voor je leven. Oké. Okay. Dan komt ga hij open. Aan. Ga. Oh, wij. Nee. Moest trekken. Ja. Maar hij is er letterlijk niet. We hebben het hele huis al gehad. Ja. Dus nu moeten we hem een beetje boos gaan maken. Hoe doen we dat? Zo tering, je hebt hem echt geweest. Hoorde je dat? Nee. Oh, ik hoorde zo... Oh, dan ging het weer. Het kraakte. Nee, dat ben ik. Je bent gewoon te dik voor die trap. Dat sowieso. Hoor je, is ook zo smerig donker. Ja, het is hier, maar het is hier echt heel... Oh, hier is een lampje. Bloep. Hier is ook nog een deur. Of gaat hij naar buiten? Die gaat waarschijnlijk naar buiten. Yep. Misschien is die gewoon buiten. Hallo? Oh, dat maakt een heel eng geluid erbij het opeens. Doe mijn gouden deur dicht, zo. Oké. Okay. Gaan we even kijken of we een waarneming hebben gehad in de bus, anders gaan we gewoon roepen. Roepen. Heb je ook met je zaklamp niet zo'n handafdruk of zo gezien? Groene handafdrukken? Want kan ook... Oh, moet ik daarop letten? Ja, dat kan jij met jouw zaklamp zien, dat kan ik niet zien. Oh. Hey, hier is een elektriciteitsvloeber die vloeper. Niks. We zijn een soort ghost hunters. Ja, hij is heel even actief geweest. Op 1. Dus we hebben hem nog niet echt... We hebben hem nog niet boos gemaakt, helaas. Je zou de naam van de geest moeten kunnen gebruiken om hem boos te kunnen maken. Hij reageert op mensen die alleen zijn. Dus als ik nu alleen... Nou, ga maar. Als ik nu alleen naar binnen ga en... Oh, maar deze krijgt nu op. En hem gaat roepen. Jij moet wel een beetje bij de deur blijven staan, oké? Okay? Ja. Hangt hier ook een rood lampje hier buiten? Wat was zijn naam ook alweer? Mark of zo, ja, toch? Mark Thompson. Oh, daar hangt hier een camera. Ja, klopt. Mark Thompson, are you here? Can you give me a sign? Mark Thompson, kan je me een sign geven? Maar echt, ik krijg kippenvel. Ga verder naar binnen. Maar ik ben echt bang, man. Ja, dat ga gewoon. Ja, jij kan makkelijk praten daar. Klootzak. Mark Thompson, can you give me a sign? Maat! Oh, ik schrok van jou. Ik hoorde iets kraken. Nou, ik ben buiten aan het rondlopen. Wat voor activiteit heeft hij? Dat kan je in de caravan zien, hè? Oh, ik ga even kijken. Jezus, wat loop je traag in dit spel. Oh my days. Ik heb ook constant kippenvel, jongen. Ja, ik ook. Oh shit, ik schrik veel. Boe. Oh my days. Oh. Nee, hij is echt amper actief geweest. Frits M en B.J. Drui. Oké. Okay. Mijn steamnaam is ook Frits. Mooi. Maar wat moet ik hier zien? Ik ga je gewoon Short noemen. Ja, is goed. Zo heet ik ook, dus... Ja, oké, Short. Dat is zo raar om te zeggen. Maar laten we gewoon samen naar binnen gaan en gewoon allebei. Maar je reageert toch op alleen mensen? Of gaan we boven en beneden? Nee, we gaan van dood, dead. We gaan hem echt boos maken nu. Oké, ik ga gewoon die gasdingen opblazen. Oké, Mark Thompson. Dead, dead, dood.
Mark Thompson, are you here? Mark Thompson. Oh, er zit hier nog een deur. Are you here? Hier... Mark Thompson, are you here in this room? Mark Thompson, ben je in dit gebouw? Oh, nee. Oh, maar deze is een terrorkonijn. Gadverdamme. Dit is ook echt een vies grote kamer gewoon. Er zit hier nog een deur en een... Wat is dit? Oh, dankjewel. Zit hier nog een deur. Oh, Matthijs. I'm scared. Wat hoor ik? Thompson, are you here? Ja, ik heb een radio in mijn handen. Oh. Daar kan ik abnormale geluiden mee waarnemen. Mark Thompson, can you give me a sign? Mark Thompson, kan je me een sign geven? Dat jij hier aanwezig bent. Kan jij dat? Mark Thompson, dead, dood. Ik ben echt bang, man. Holy shit. Het licht is kapot. Nee. Het licht is kapot. Kut. We hebben hem boos gemaakt. Yep, nu moeten we helemaal naar boven. Nee, hier zit nog een kamer. Maat. Schat. Twee bedden. Ik hoor wat. Ik ga gewoon. Ah, oh, ik heb jeuk, jongen. Holy shit. Ja, even kijken. Ik heb jeuk van de kippenvel. Oh, weer zo'n terrorkonijn. Ja, die konijnen zijn kut, man. Oh, ik schrok van de schaduw. Nou, hier is ook niks. Gauw weer weg. Mark Thompson, ben jij hier? Kan jij me een sign geven? Ja, je praat nu niet in de game. Mark Thompson, ben jij hier? Kan je me een sign geven? Oh, nog een badkamer. Fuck, maat, ik ben echt bang nu. Nee, gewoon omdat het licht uit is. Ja, maar ik zie ook niks met die kutzak. Ja, je ziet op mij zie je wel wat, toch? Of niet? Ja. Oké, ik blijf een beetje achter. Nou, ik ga gewoon naar boven, fuck it. Nou, we moeten wel. Misschien maat! Zijn er ook nog... kamers die we niet gezien. Achter mij, ik denk dat het die kamer is. Hier hoor ik veel geluiden uitkomen. Pardon. Deze kamer hier. Welke? Ik denk dat deze kamer, dat die hier is. Marky. Oh, en de koelkast. Oh, die kan niet open. Hier Mark een mes. Thompson. Mark Thompson. Thompson. Mark. Nou, hier is het niet hoor. Nee, maar ik hoorde hier wel geluiden vandaan komen net. Telkens. Wacht, zal ik hier gewoon een boek neerleggen? Wacht, ik zie iets. Nee. Het rookt hier! Wat? Er hangt hier rook. Ik zie een hand! Echt? Ja. Oh, daar moeten we een foto van maken. Oké, dan is deze... Oké. Zie je hem? Ja, oké, maar ik heb geen camera bij. Kom, we moeten samen een camera halen. Want die, ja, die ik hand... heb er één in mijn hand. Maat! Holy shit, gooi jij wat neer of niet? Nee. Wacht, ik drop hier mijn camera, pak hem. Ja, dit is de videocamera. Ja? Ja, daar kunnen wij niet... Dat is voor video's. Oh, hier op de deur is ook een hand. Echt? Ja. Oh! Maat, doe jij die deur dicht? Nee. Niet? Nee, hij gaat ook niet meer... Oké. Oh my days. Oké, ik ga Ik ga hier de camera proberen te plaatsen. Oké, ik ga die andere camera ophalen alvast. Waar is de uitgang? Ga je alleen. Ja. Ik ga mee. Holy shit, gast. Maar we zijn wel goed op weg nu. We hebben dingen gevonden. Mm-hmm. Ja, jij moet eigenlijk even die camera pakken. Ik heb die kutzak dan. Maar kut, ik ben die videocamera vergeten neer te zetten. Maar wat kan ik met dit kutding dan? Oké, kom. Ja, dan kan je, die moet je met rechtermuisknop aanzetten. En dan gaat er een lampje branden en als die feller wordt, dan moet je in die kamer gaan meten. Oké. Het was hier rechtdoor en dan links, ja. Rechts. Deze toch? Oh nee. Volgens mij was het nee, hier het toch? Was deze. Daar is hij! Ik heb hem op de foto! Mijn zaklamp werkt niet meer!
Maat, waar ben je? Waar ben je? Achter je. Kom, die deur. Ik heb een foto van hem. Oké. Okay. Hier zijn geen handjes. Oh, maar deze. Ik heb een foto van hem. Hij kraakt. Oké. Okay. Wat gaan we doen? Ik heb een foto van hem, dus we moeten nu naar de bus als bewijsmateriaal. Oké, we gaan keihard springen. Nee, hij knipt het, hij komt ons halen. Hier blijven. Verstop je. Hoe verstop ik? Kut, ik heb weer een foto gemaakt. Ik ga gewoon in een doekje zitten. Nu is jouw knap uit. Wat kraakt daar? Ik hoor niks. Ja, dat was ik. Sorry. Oké, okay, knip het niet meer. Oké, okay, let's go. Ja, gaan we nu gewoon voor de run? Ja, we gaan echt keihard. We gaan echt keihard. Hij heeft de voordeur dicht aan. Trekken, oké. Trekken. Hij is op slot. Ik zie een slotje in mijn beeld staan. Hij is open. Oh, ik zag een slotje in mijn beeld staan. Ja, klopt, maar ik had de sleutel volgens mij. Oh. Oh, my days. Maar ik hoop dat ik die foto nu nog heb. Ik hoop het ook voor je. Ja, kijk, foto is goedgekeurd. Kijk, maak een foto van de geest. Nice. Oké, top. Zoek bewijs met de EMF laser, dus we moeten nu naar die kamer gaan. Waar die handjes zijn, en dan moeten we ook een foto van maken. Denk ik, wat handig is. Ja, handig. Kom. Oké, kom. Oké, dus als je licht te knippen, dan moet je echt gewoon zien te verstoppen. Wacht op mij, hij reageert op alle mensen alleen, hè? Kijk uit. Kiekoe. Oké, gaan we. Het was hier, deze kamer, links. Ja, ik heb al gelijk een hand, hier. Top. Oké, deze deur doen we gewoon dicht, gewoon even, just to be sure. Hier ook weer een hand. Ja, ik denk dat één wel genoeg is, of niet? Ik doe gewoon allemaal. Nou, hoeft niet. Oké, hier moeten we die EMF laser gaan inzetten, man. Oké. Hij staat aan. Oké, dan moet je gaan praten tegen hem. Ja, dat kan ik niet. De lampen doen niet meer. Nee, die deed het al niet meer. Maat. Hij is hier. Oké, zet je. Wacht. Hij staat aan dat apparaat, maar wat moet ik doen? Rennen! Mag ik? Maat, hij zit achter me! Nee, dit gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen, die deur achter je komt dicht. Ik zit niet achter je aan. Jawel, ik hoorde hem achter me aan rennen. Nee. Ik zweer het. Holy shit. Oké, nou, we gaan even terug naar de kegelbaan. Oké, zijn ding is zo hoog geweest nu net. Kijk hoe hoog die zat. Hij had net echt een piek. Maar we moeten nog steeds paranormale dingen, bewijsstukken vinden met de EMF lezen. Ja. Een kruisbeeld, hebben we een kruisbeeld? Ben een kruis? Ik heb een potlood. Ja, want er staat hier: voorkom dat de geest in jachtmodus gaat door een kruisbeeld te gebruiken, maar die hebben wij niet. Fuck is een kruisbeeld? Wacht, hebben we ever the ghost with a crucifix? Geen idee. Mooie kamer. Oké, zal ik deze camera gewoon ergens neerzetten nu? Ja. Oh, maar deze. Oh. Hoorde je dat gebonk ook, dat geklop, zeg maar? Toek. Nou, ik zag hem weer letterlijk, de geest. Nou, ik niet. Doet hij de deur nou weer dicht? De deur zit op slot. Nee. En er ligt een geknipper, je bent de lul. Ik hoor hem, hij zit achter me. Verstop je. Stop je, maat. Dit is fucking.